Ja, ik voel dat in Satyagraha eigenlijk sinds de laatste keer dat we gespeeld hebben in 2018 natuurlijk heel veel is gebeurd. De manier waarop dat bepaalde stemmen van minderheden meer en meer naar de oppervlakte zijn kunnen komen, waardoor dat men pas besefte in hoeverre dat wij in een wereld zitten die enorm verdeeld is. Dus ik voel dat die voorstelling heel welkom is. En ik denk dat Satyagraha eigenlijk een pleidooi is ook om weerstand te bieden op de meest vredevolle manier. Er is een moment dat de dansers en zangers een soort van inkt in hun handen hebben en heel rustig aan wandelen in spiralen. De drupjes vallen op de vloer. Dat is heel weinig. Maar voor mij was dat symbolisch. Hoe klein ook je actie, het heeft een impact en het gaat samenvloeien met de acties van anderen. Het is in het Sanskriet, het komt uit de Bhagavad Gita. Sommige van die zinnen worden vaak herhaald, alsof je nood hebt om ze heel veel te horen, om ze eindelijk te kunnen begrijpen. Een beetje zoals mantra's eigenlijk werken. Dat moet binnenkomen. Er is iets heel magisch aan het idee van herhaling. Herhaling als een manier om je zenuwsysteem eigenlijk helemaal te gaan herschrijven. Ik heb de neiging om te zoeken naar vloeiendheid, naar het idee van iets dat kan blijven bewegen. In die zin is de muziek van Philip Glass ook zo. Ik heb het gevoel als ik de muzikanten het zie spelen, dat zij ook in een perpetuum mobile zitten. En het blijft zich in kleine mutaties veranderen. Ik vind dat een soort van reflectie van de mensheid. In het begin heb je een soort van oneindige dans. De tekst op dat moment gaat eigenlijk over Arjuna die moet kiezen van waar moet ik strijden tegen mijn eigen familie, tegen mijn eigen mensen. Want dat wordt van hem verwacht, iets dat mensen van de queer community zoals ik heel goed kennen. Op bepaalde momenten moeten wij ons losmaken van een heteronormatieve maatschappij, moeten wij zeggen, sorry, wij zijn anders. En ik denk dat dat ook iets is dat in het moment van Arjuna aanwezig is. Een gevoel van ik zou dit willen, maar ik moet eigenlijk dat doen en hoe verzoen ik dat? Er is een ander moment waarin een van de dansers bijna als een soort van Sisyphus constant omhoog wilt gaan en altijd terugvalt. Het idee van te blijven doorgaan ondanks dat er geen hoop is, lijkt mij de meest serene aanpak.